Goeiedag, ik ben René Graafsma. Hartelijk dank dat u even naar mij wil luisteren en kijken naar dit filmpje. Het draait allemaal om de vraag, wat is er echt gebeurd met Dasha? Daar hebben we een heel onderzoek zelf naar moeten doen. En dat heeft er onder andere toe geleid dat, zoals ik dat al heb aangegeven, ik op diverse terreinen, opleidingen en trainingen en colleges over vergelijkbare zaken ga geven. Ja, hoe spoor je de perfecte moord op en wat heeft dat met Dasha te maken? Dat wil ik u heel graag aanduiden, kort. En ik wil u een van de dingen die we zelf hebben uit moeten vinden graag tonen, zodat u begrijpt waarom ik uw hulp vraag. Hartstikke bedankt. Voordat u of jij denkt van hé, wat is hier allemaal aan de hand en waarom wordt er zoveel moeite gedaan? Het is logisch om ook te denken, ja die man die kan er gewoon niet tegen. Hij is hartstikke zielig. Hij verzet zich tegen de waarheid. Dat is ook allemaal geprobeerd in de framing. Onderaan de streep, we hebben zelf het onderzoek moeten doen. We hebben van de politie niet alle medewerking gehad waarop wij hoopten. Ik moet zeggen dat in het team van vrijwilligers veel politiemensen zijn betrokken. Ik heb ook het voorrecht om er naar uit te kunnen kijken dat we op de politieacademie bijvoorbeeld ook college gaan geven. En ook op andere terreinen. We zien door het bomen het bos. Laat je niet emotioneel meetrekken, dat is niet de bedoeling. Laat u eens rustig naar de feiten kijken. Kijkt u eens bijvoorbeeld naar het volgende filmpje wat ik u graag wil laten zien. Peter, vorige week iedereen op social media heeft het kunnen volgen, want haar vader heeft heel snel een oproep gedaan om te kijken van wat is er nou gebeurd tussen het moment dat ze wegging uit de club en dood is aangetroffen. Hoe snel heeft de politie eigenlijk toen gezegd waarschijnlijk zelfmoord? Nou, dat is vrij snel geconcludeerd en dat was naar aanleiding voornamelijk van de getuigenis van de machinist van de trein. Want die heeft haar gezien en gezien dat zij gesprongen is of gevallen is? Hij heeft gezien dat zij op het spoor stond met de armen in de zij in de richting van de trein keek die op haar afstormde. De machinist heeft nog geklaksoneerd een aantal keren in de hoop dat ze zou wegspringen, maar ze bleef staan. En voor zover de machinist kon zien, was daar helemaal niemand in de buurt. Het is natuurlijk ook niet goed voor te stellen dat je op een rails blijft staan als iemand je daartoe zou hebben gedwongen. Als die trein aankomt stormen, dan is je reflex natuurlijk toch op het laatste moment dat je weg wil springen. Dus op grond daarvan heeft de recherche geconcludeerd dat dit een zelfmoordzaak moest zijn. Dus, als u het goed vindt, even samengevat. Volgens deze meneer staat Dasha op het spoor met haar handen in de zij. Ze kijkt naar de trein. De machinist toetert en ze springt niet weg. En op basis daarvan heeft de recherche geconcludeerd, dit is een zelfmoord. Hij heeft gezien dat zij op het spoor stond met de armen in de zij in de richting van de trein keek die op haar afstormde. De machinist heeft nog geklaksoneerd een aantal keren in de hoop dat ze zou wegspringen, maar ze bleef staan. En voor zover de machinist kon zien, was daar helemaal niemand in de buurt. Het is natuurlijk ook niet goed voor te stellen dat je op een rails blijft staan als iemand je daartoe zou hebben gedwongen. Als die trein aankomt stormen, dan is je reflex natuurlijk toch op het laatste moment dat je weg wil springen. Dus op grond daarvan heeft de recherche geconcludeerd dat dit een zelfmoordzaak moest zijn. Wat ik u vertelde is dat we zelf het onderzoek hebben moeten doen. We moeten onszelf sterk maken voor de volgende fase. Dus we zijn nu alle dossierstukken bij elkaar aan het voegen en alle nieuwe informatie en alle eigen ontdekkingen. En nogmaals gezegd, enorm bedankt als u daarbij wil helpen. Het is dus een voorbeeld van meerdere onderwerpen en feiten die we hebben moeten ontdekken en die totaal niet overeenkomen met datgene wat aan ons is verteld.
En geleidelijk aan ga ik jou daar verder over informeren. En dat moet ik wel, want ik vraag tenslotte om je hulp. We hebben er 6,5 jaar op moeten wachten, maar uiteindelijk, wat we in het algemeen vinden in deze zaak, maar ook in vergelijkbare andere zaken, is het zo dat we steeds gezegd hebben, er is iemand die moet gaan praten. Nou, dat is ook bij ProRail NS gebeurd. Die hebben het dossier aangehouden. En uiteindelijk hebben we elkaar gevonden en ze hebben mij de informatie gegeven zoals de machinist de melding echt gedaan heeft. En niet zoals die in het dossier is verzonnen. Ik kan het hele verhaal niet hier vertellen, dus alleen maar een paar korte lijnen. De machinist die neemt contact op met de treindienstleiding. Hij meldt zich, er wordt hallo gezegd tegen elkaar en hij zegt ik heb iets geraakt. En er wordt teruggevraagd, je hebt iets groots geraakt. Ja, wat midden in het spoor lag. Oh, oké. Wat denk je? Was het een voorwerp, een dier of een persoon? En uiteindelijk zegt de machinist, ik heb geen flauw idee. En dit is de echte melding. Wat ik jou graag meegeef is dat dit maar één voorbeeld is van alle verschillen zoals de verhalen aan ons verteld zijn en zoals de werkelijkheid is gebleken, is uitgekomen. We hebben het allemaal verzameld, we gaan het uitwerken, dat kost tijd, dat kost middelen, die zijn er niet meer, maar we gaan het netjes voortzetten. We geloven in de rechtsstaat, dus we gaan het aan de rechter aanbieden. Misschien dat eerder het Openbaar Ministerie en de politie eindelijk een keer ingaan op een fatsoenlijk gesprek. Dat is uiteindelijk de allermakkelijkste oplossing. Maar het materiaal wat in al die dossiers zit, dat moet worden afgemaakt. En dat gaan we doen. En als je kan helpen, heel graag. Dankjewel.